De skyline van Breda. Dat is de locatie van de derde editie van de vierste Lieper. Het Spanjaardsgat. Daar wordt een skans opgebouwd en de Liepers die mij beziekje om een nieuw record te breken. Het record staat op naam van Bart Helmholt met 22,34 meter. Vliene hier sprong in Amersfoort. Theo Hopma, de regerend Fries kampioen. Mij beziekje die afstand te benaderen. Hij komt wel 4, maar lang net zo 4 dat er graag wilt hier. 20 meter zien. En dan Bart Helmholt, de titelverdediger. Hij knap heeg in een stok, maar een beetje uit koers. En hij belandt op 20 meter 55. En dan is de grote vraag, wat doet Jacco de Groot? Hij doet voor de tweede keer mee aan een vierste Lieper, maar wordt nog niet kampioen. Daar zou deze keer verhoring in komen. Want het is Jacco de Groot die de stok het meest stil krijgen kan. Helemaal naar de top kan en landt het op 21 meter 39. Geen nieuw record, maar wel zijn eerste titel. En daarmee hebben we een heel mooi podium. Want alle drie mensen op het podium wonnen een editie. Maar deze keer weer de titel voor Jacco de Groot uit Kamerik.